Waarde landgenoot. Waarde landgenoten, vandaag ga ik een speech geven over alleen wonen en samenwonen en alle dingen die je moet weten. Maar eerst... Hey, het is ik! Wij wonen intussen al een halfjaartje alleen. Een tweede home tour is onderweg. Als jullie dat willen tenminste. Laat het vooral weten in de comments, zou ik zeggen. Ik heb de vragen nog niet echt bekeken. Ik heb er gewoon zo'n keer snel door gescrolld. En er is mij één iets opgevallen. Ze gaan bijna allemaal over hetzelfde. Held. Dat is begrijpelijk, begrijp dat. Ik zou dat... Allee, dat is logisch, tuurlijk. Dat is ook het belangrijkste deel aan alleen wonen en samenwonen en hoe dat je het ook wil noemen. Dit vind ik een goede vraag om mee te beginnen, omdat zo wat alle vragen rond geld wat samenvat. Hoe delen jullie de rekening van bijvoorbeeld supermarkt, meubels, enzovoort, enzovoort, enzovoort? Laat mij u een tip geven. Met wie dat je ook gaat samenwonen, start een gemeenschappelijke rekening. Dat bespaart u zoveel miserie. Stel je gewoon voor dat je met twee samenwoont en dat zo constant is van ga jij nu een keer de boodschap betalen? Nee, ik heb dat gedaan. Ga jij nu een keer de boodschap betalen? Van zo'n ding komt er alleen maar ruzie. Extra meer gezaagd dit en dat. Wij wouden dat vermijden, dus hebben wij direct een gemeenschappelijke rekening begonnen. En dat is het beste idee ooit. Echt waar. Je hebt dan samen een rekening en dan stort je daar elke maand beide hetzelfde bedrag op. Daarmee betalen wij onze huur, onze meubels, onze boodschappen. Dus moeten wij nooit tegen elkaar zagen of ruzie maken over geld. En dan is het ook altijd gelijk. Weet je wel, dan is het niet van, ah, maar ik heb toen meer betaald. Zo'n discussies kun je niet hebben. Je moet dat sowieso niet hebben. Don't be like that. Maar hebt ze niet. Dus begin een gemeenschappelijke rekening. Voor de mensen die zich afvragen hoe dat wij dat gedaan hebben, wij zijn daarvoor naar de bank geweest, want ik zat bijvoorbeeld al bij en Pieter nog niet. Dus zijn wij alle twee samen naar daar geweest voor een gemeenschappelijke rekening te beginnen. Ik ga je zeggen, alles waar je vragen over stelt rond geld en je bent er niet zeker van, ga gewoon naar de bank. Maak een afspraak, daar kun je alles vragen. Ze gaan je heel vriendelijk helpen, wij zijn heel goed geholpen. Welke onvoorziene kosten moet je rekening mee houden? Alles is duurder dan dat je denkt. Dat is zelfs een challenge. Noem me één iets op in het leven dat geen geld kost. Veel zaken, kapot duur. Onvoorziene kosten, wat hebben we hier al gehad? Ja. Maakt, als je grotere meubels koopt, dat alles op dezelfde dag verhuisd wordt. En als het niet zo is, meet alles op voorhand. We hebben die zetel besteld, die raakte niet in de lift en niet in de traphal. Dus hebben wij zo een lift van €150 mogen huren om die via het balkon naar binnen te krijgen. En dat is gewoon geld dat je liever niet uitgeeft. Wat hebben we zo'n onvoorziene kosten? Het is niet gewoon dat je huur moet betalen. Nee. Daarnaast moet je ook nog een keer je water betalen, je elektriciteit en zo en je verzekering. Pak gewoon in het begin een supergoeie verzekering dat alles een beetje samen heeft. Test en koop is voor veel dingen goed. Mijn schoonvader zit daar veel op en zo hebben wij voor veel dingen eigenlijk het goedkoopste kunnen vinden. Dus ik vind dat wel een goede narader. Wij zitten bijvoorbeeld voor onze brandverzekering bij KBC Woonpolis. Dat is eigenlijk qua prijs-kwaliteit het beste. Je kunt kiezen of dat je dat per maand betaalt of in één keer een grote som voor het jaar. Natuurlijk, internet, televisie, telefoon komt er ook allemaal bij. Dat is ook duur. Het veel dingen waar je zo'n pakket kunt nemen, waar je tv, je internet en je gsm en zo, dat allemaal in zit. Dus ook goed vergelijken overal. Heel goed vergelijken. Eigenlijk voordat je gaat samenwonen zou je echt gewoon research moeten doen overal om bij alles het goedkoopste te hebben. Want op veel plaatsen kun je veel dingen opleggen. Maar weet je, water betalen wij dan nooit of zo? Jij doet dat toch? Nee. Als je het zelf kunt doen, doe het zelf. Maar dingen waarvan je echt geen weet hebt en ze kunt komen installeren, laat ze toch komen installeren. Als het fout is, kun je dan schuld op hen steken. De kerstboom, dat is ook duur. Hoe was dat voor jullie relatie? Je wordt inderdaad volwassener. Je hebt meer dingen dat je moet bespreken, shit dat je moet regelen, dingen dat gaan mislukken. Het gaat niet altijd even leuk zijn. Hou gewoon in je achterhoofd dat er dingen gaan zijn waar je voordien nog niet aan stoorde, dat je aan gaat beginnen storen. Maar aan de andere kant verbetert het je relatie wel ook. Want, veel meer zelfs, vind ik. Want je gaat elkaar nog liever zien. Je leeft letterlijk samen met elkaar. En het ding is nu, het was niet makkelijk met de corona. Wij hebben alle twee eigenlijk een job waar wij voor meer dan 11 moeten thuiswerken. Niemand is gemaakt om 24/7 samen te zitten. Dus zoek iemand waarvan je denkt, 5 dagen in de week moet toch lukken. Pieter en ik gaan nu 4 jaar
samen zijn. Met corona kan ik niet meer rekenen in tijd. Pieter had al een kot in Gent en ik woonde daar eigenlijk half. Dus wij waren het wel al gewend om in een heel kleine ruimte samen te wonen. En ik dacht, als je dat daar kunt, kun je dat ook in het echte leven. Dan kun je samen wonen. Maar dat is niet zo. Je moet niet gewoon goed met elkaar kunnen vinden. Je moet dezelfde mindset hebben. Vooral met hoe je met dingen omgaat. En bij Pieter en ik was dat wel redelijk goed. Dus zoek toch iemand dat niet lui is. Iemand dat u toch een beetje wel helpt met het huishouden. Van dat je het al alleen moet doen, dat gaat rap tegen steen. Je mocht nog iemand zo graag of dat je wilt. En denken van, ik ga alles voor die persoon doen. De keer dat het zover is. Pieter's kot, dat was tof en al. Maar dan gingen wij stilletjes aan kijken voor iets aparts te beginnen zoeken. En dan was quarantaine. Ben ik eigenlijk gaan samenwonen met hem. Bij mijn schoonouders, bij zijn ouders dus. Heb ik daar eigenlijk een paar maandjes gewoond. En dat is super goed gegaan. Maar wij hadden toen eigenlijk het voordeel en het nadeel, ik zal het zo zeggen, dat wij toen kosten kijken naar alle sites voor iets te vinden. En echt, dat was zo deprimerend. Dat was gewoon elke week, je slaat dingen op. Je wilt de week daarna ze bekijken, alles is weg. Dus dat is een eindeloos lange strijd, maar je moet zeker in je binnenste houden. Er komen er altijd terug op. Elke week komen er nieuwe dingen bij. En dat kan zijn dat het appartement of het huis van je leven er dan ineens bij komt. Dus je moet niet opgeven. Blijven zoeken, wij hebben dat ook gedaan. Wij kwamen hier echt zo toe. De man van de IMO was aan het praten tegen ons, maar dat is zo... Ik keek naar Pieter, ik keek naar het uitzicht, ik keek terug naar Pieter. Pieter knikte van ja, ik knikte van ja. En de uitleg boeide ons zelfs niet. We dachten van oké, dit wordt het gewoon. De immobiliëns hebben trucken. Ze gaan nu sowieso zeggen dat er nog een koppel is geweest vandaag. En dan die ook interesse hebben, dus dat je snel moest zijn. Trap daar niet in. Het kan waar zijn, maar in veel gevallen is dat niet zo. Hoe moet je tevreden zijn met het interieur als je beide verschillende smaken hebt? Een hulpmiddel vinden. Wij hebben eigenlijk op veel vlakken dezelfde smaak. Maar dan toon ik soms dingen aan Pieter dat hij denkt... En dan toont Pieter soms ook dingen dat ik niet altijd prachtig vind. Maar dat gebeurt eigenlijk wel niet zoveel. Er gaan sowieso dingen zijn dat jullie wel beide leuk vinden. Dus gewoon een keer op het gemakske samen in de zetel zitten, op de laptop een keer alles bekijken. Wij hebben eigenlijk bijna alles online moeten bestellen. Hè? Probeer je huismaken in te richten met dingen online. Dat is vooral moeilijk. Je moet een keer proberen een kerstboom te vinden online, dat uw hoogte is, dat u aanstaat. En de juiste hoeveelheid lichtjes voor erin te hangen. Het was niet makkelijk, maar het is mij toch gelukt. Dus als je daar tips voor wilt, stuur mij. Hebben jullie regels gemaakt om het zo goed mogelijk te laten verlopen? Nee. Ik heb heel veel respect voor mensen die dat doen en ik denk dat die echt een zalig leven hebben. Nee, wij hebben hier niet echt regels, omdat we eigenlijk alle twee heel druk bezig zijn met onze job. Ik heb soms de tijd niet voor boodschappen te doen. Dagindeling is voor mij heel moeilijk. Dus daarom dat wij ook geen regels hebben. Omdat ik veel te veel stress zou hebben dat ik me er niet kan aan houden. Dus het is echt gewoon leven van dag op dag bij ons. Je moet weten, Pieter is freelancer, dus die werkt mega veel. Ik werk gewoon heel graag, waardoor ik ook veel werk. Ik heb late uren, dus soms tot 10 uur 's avonds in Brussel uitzending doen. Wat ik de max vind. Ik vind mijn job super leuk trouwens. Dus tegen dat ik dan thuis ben, soms is het 12 uur, 1 uur, 2 uur. Voor dan echt nog een planning te hebben met vaste taken is dat moeilijk. Dus wij hebben gewoon iets van, kijk, staat er een afwas, heb je 5 minuten tijd, doet een afwas. Het ligt een beetje stof, je hebt even niks te doen, stofzuig een keer. En zo raak je er ook wel. Hoe hou je een overzicht op papierwerk? Wel, wij hebben zo'n bureau. En in uw bureau zit er eigenlijk zo'n skof met echt van die mapjes, zo van die policy-files en zo. Dat je op tafel gooit dat dat zo open gaat. En ik heb al die mapjes verdeeld in het mapje van de ziekenhuiskosten, het mapje van de bank, het mapje van de huur, van mijn werk, van Pieter zijn werk. Alles gewoon apart geordend en dat zit daar gewoon in. En als ik iets nodig heb, ga ik het halen. Maar eigenlijk het meeste komt ook per e-mail, is al digitaal tegenwoordig, wat ik eigenlijk niet zo'n grote fan van ben. Want ik check mijn mails soms niet, wat dat een heel grote fout is van mij. En eigenlijk op veel momenten zo vergeet je dat. Buiten als dat echt toekomt in je brievenbus, heb je zoiets van, oh, shit, een rekening. En gaat dat direct betalen. Buiten dat een mail is iets van, ah ja, ik ga dat straks wel doen. En zo vergeet je daarop. Sparen jullie samen voor de toekomst? Hebben jullie daar ook een gedeelde rekening voor? Nee, dus wij hebben onze gemeenschappelijke rekening, waar we eigenlijk alles op zetten. Het geld dat we direct kunnen gebruiken. En ja, dat is ook een beetje... Ja, sparen nu niet, maar het is niet dat we zeggen, oh, het is mijn overschot, we gaan het opdoen. Nee, dat blijft er gewoon op staan. En als er wat meer op staat,
dan mogen we bijvoorbeeld in de maand geen geld daarop storten. Dus dat is wel leuk. Daarnaast hebben we beide elk apart nog onze eigen spaarrekening. Je moet natuurlijk ook nog iets van persoonlijk geld hebben, want stel dat er ooit iets gebeurt, je kunt de toekomst nooit voorspellen, sta je gesketen. Dat is gewoon een aaneenschakeling. De vaatwasser vullen, de vaatwasser legen, de keuken afkuisen, dan weer komen, dan is het weer veel. Dat zijn zo de dingen, want dat is ook een vraag dat ertussen zat, waarbij dat ik niet zoveel rekening aan gehouden. Dat zo'n sleur ging zijn. Ik dacht, oh wat is dat? Een beetje kuisen en je was doen. Dat neemt zoveel tijd in beslag. En dat is letterlijk je enige vrije tijd dat je hebt. Dat je dan daarin moet steken. En dat is niet nice. Dus schaam je niet als je strijd een keer laat liggen. En nu ben ik gewoon mijn eigen goed aan het praten. Maar hoe nemen jullie me-time en hoe nemen jullie genoeg ruimte van elkaar? Me-time voor mij is eigenlijk werken. En dan kom je soms zo laat thuis van je werk, ligt Pieter al te slapen. Snap je, dat is dan jammer. Sta je 's ochtends op, moet je hem gaan werken. Ja, je ziet elkaar sowieso dan minder. Maar dan zijn er wel momenten en avonden dat je dan wel tijd hebt, alle twee. En om dan gewoon samen in de zetel niks te doen en naar iets te kijken, dat is fantastisch. Dus dat evenwicht zit daar heel goed. Er zijn veel meer momenten dat ik Pieter eigenlijk niet zie. En dat ik hem soms wel zie, maar dat je niet tegen kunt spreken, omdat je al twee bezig bent met iets. Me-time heb ik eigenlijk niet echt nodig. En als ik dat nodig heb, dan zet ik in mijn bureau en ga een beetje de Sims gaan spelen. Voilà, of aan een video werken, of een boek lezen. Hoe ga ik om met heimwee? Ik vind dat persoonlijk voor mij een beetje een moeilijke vraag, omdat ik mijn reden ben weggegaan uit Kortrijk. Het is iets van heel lang geleden al, maar ik ben er nog altijd niet klaar voor dat te delen. Maar eigenlijk, Kortrijk voor mij, dat is een en al trauma, dus ik moest daar letterlijk weg. Dat was niet gezond voor mij, dus weet ik niet als ik die vraag heel goed kan beantwoorden. Omdat ik dat eigenlijk mezelf al gewend heb gemaakt, door op Pieter zijn kot te gaan wonen. En zo was ik eigenlijk al het grootste deel van de week bij hem en amper thuis. Was dat maar 1 keer in de week naar huis gaan. Dus eigenlijk, dat is mijn stappen verlopen bij mij. Wat dat mij wel super hard geholpen heeft voor geen heimwee te hebben. Ik denk anders met heimwee omgaan. Nu met corona, ik mis mijn familie super hard. Maar wij proberen veel te FaceTime. En het is een keer uitnodigen om te gaan wandelen. Het waren heel veel vragen. Ik heb super veel tijd opgenomen. Ik heb hier meer dan 1 uur zitten filmen. Dus ik ga nog zien als ik het in meerdere set nog niet ga doen. Als zo is, zal er hier wel part 1 ergens onder staan. En anders proficiat, dan heb ik het in 1 ding gekregen. En dank u, want jullie hebben waarschijnlijk daarvoor gestemd op Instagram. Er zijn sowieso duizenden dingen waar ik nu zelfs aan denk dat ik nog niet gezegd heb. Dus ik ga hier sowieso wel nog delen over doen. Dus als jullie nog vragen hebben, of als ik dingen vergeten zeggen ben, of niet duidelijk genoeg op geantwoord heb, stuur het mij door. Dus ja, bedankt voor het kijken. Als je alleen of samen gaat wonen, wil ik u heel veel succes wensen. Want het is heel anders dan dat je denkt. Ik zweer het. De IKEA kan ik niet meer zien of rieken. Dat was mijn mededeling. Beste burgers, bedankt om te kijken naar deze video. Ja, aperitief, nee.